Welkom terug bij Vogelen met Limosa. Vandaag opnames van een excursie in de Oostvaardersplassen van laatst. Met te beginnen deze schitterende ijsvogel. Die zat in de hut bij de Lepelaarsplassen. Dat is een betrouwbare plek daarvoor. De ijsvogel gaat de laatste jaren redelijk goed met enkele mildere winters. Maar zelfs zo'n koude week als vorig jaar kan die redelijk hebben, want ze hebben meerdere broedsels per jaar. Dit is het vrouwtje. Kenmerkend is de oranje ondersnavel. Ik heb meerdere ijsvogels laten zien en die hadden altijd een geheel zwarte snavel en dat waren dus mannetjes. Prachtig. Deze schitterende vogel zat buiten in de meidoorns, de goudvink. Natuurlijk een totaal onmiskenbare vogel. Dit is het mannetje met zijn schitterende aardbeirode borst en buik en het zwarte kapje en grijze rug en mantel. Ze zijn wat groter dan een vink en vooral veel dikker, dus ze doen echt veel groter aan. Dit is het vrouwtje met prachtige kleuren grijs, beige en bruinig. Mist dat rood. En ze zijn hier allebei aan het eten van de knoppen van de meidoorn. Dat doen ze vaak aan het eind van de winter. Maar dat doen ze ook bij fruitbomen, dus fruittelers zijn minder blij met deze schitterende vogel. Een vrij schaarse broedvogel van met name de oostelijke helft van het land en de Duinstreek, zo'n 10.000 paartjes. En ze vallen niet zo op, want ze zijn niet luidruchtig. Ze hebben alleen een zacht, fluitend geluidje. Maar ja, als je ze ziet, is het natuurlijk feest. Wat je niet ziet nu. Prachtig. Ja, dit zijn noodzakelijk wat vage opnamen, omdat we echt tussen de rietpluimen door moesten filmen, anders zouden we deze bijzondere vogel opschrikken, de koereiger. Een zeer schaarse bezoeker van ons land, met maximaal enkele tientallen per jaar, vaak ook minder. Heel af en toe doet hij een broedpoging. Het is een hele kleine reiger, zo klein als een kleine zilverreiger, maar veel gedrongener zoals je ziet, zonder die lange nek. Met een gele snavel en donkere poten en helemaal wit kleed is hij in winterkleed. In Zuid-Europa is hij veel algemener en ik laat straks nog wat beelden zien ter vergelijking. Dit is toch erg leuk in Nederland. Dit waren opnames van de zomer in Portugal, die heb ik eerder gevlogd. In zomerkleed met gele poten en bruine siertekeningen op de borst en op de kop. Het is daar een hele algemene vogel en zo zie je ze heel vaak in de buurt van vee. Want met hun poten wervelen ze hun eten op en daar maken ze dankbaar gebruik van. Nou, dat was het voor deze week. Tot de volgende keer.